ben Samaya. Ik ben hier al vanaf de zomer. En ja. Wat ga je ons vertellen vandaag? Ik heb een stukje geschreven. En nou, ik ben ook een tijdje, althans ik ben wat vaker ziek geweest. Dus mijn ontwerp is nog niet helemaal uitgekomen. Maar ik dacht, ik schrijf wel een stukje over hoe ik het hier ervaar. En ja, wat ik hier eigenlijk uiteindelijk heb gedaan. En waar ik mee bezig ben. En wat voor strijd ik eigenlijk aan het voeren ben. Ja, heel mooi. Ik ben benieuwd. Ja. Het pad naar het centrum. Het is niet te missen. Net achter de wallen is Remmler gevestigd. Al liep ik er de eerste weken prompt langs. Ja, ik schuif dat graag af op mijn vergeetachtigheid door het auto-ongeluk. Mijn hart bonst in mijn keel. Nog steeds. Het binnenkomen is nog spannend. Dat hoeft niet, roept een stemmetje in mijn hoofd. Het is hier fijn. De mensen om mij heen zijn fijn. Zelfs mijn speciale stoel voor mijn rugklachten voelt fijn. Het feit dat er niets gezegd hoeft te worden, is fijn. Soms wil je niet vertellen dat je een rot dag hebt. Of de hele nacht geen oog dicht hebt gedaan. Soms is een begripvol knipje, een knikje of een fijn dat je er bent. Dan al de halve wereld voor mij. Laten we beginnen bij het begin. Anders is er geen eind aan vast te knopen. De eerste dag heb ik een moodboard gemaakt. En wat schrok ik daarvan. Ik leerde mezelf kennen die dag. Ik zag veel pijn en verdriet in het bord. Maar ook heel veel kracht. En levenslessen die ik heb geleerd. Ik heb er een traantje omgelaten. Ik doe het nog steeds. Ik wist die dag dat ik ertoe deed. Dat ik door moet gaan. Want ik heb de wereld wat moois te vertellen. Ik heb de week erna een ontwerp uitgetekend waar ik erg trots op ben. Ik wilde ermee pronken bij de Remmler Experience, maar mijn lichaam liet me in de steek. Maar zodra ik achter mijn tafel zit, met mijn naaimachine, ben ik genezen. Genezen van alle negativiteit, problemen, verdriet en ziektes. Dat is in mijn ontwerp terug te vinden. Daar kom ik eigenlijk pas later achter. Maar mijn jurk is zwart met een paarse kleur aan de mouwen. Ik mag met trots zeggen mouwen, want het worden gigantische pofmouwen. De kleur zwart staat voor wat er nog aan, waar er nog aan gewerkt moet worden in mijn leven. En mijn paarse grote pofmouwen aan hetgeen wat ik heb bereikt. Dankzij mezelf, maar vooral dankzij Remmler. Lieve mensen, hou jullie harten vast. Er is een verlichting in aankomst op het pad naar het centrum.